helemaal anders. Snik, snik, ik ben verdwaald. Snik, snik. Waar is iedereen? Daar, daar zijn ze. Nu ben ik weer blij. Maar ik ben anders. Ik heb een andere kleur. Daar zijn ze. Maar ik ben anders. Ik heb nog steeds een andere kleur. Wacht, wacht. Nu is het goed. Zwem, zwem. Maar deze vissen zijn veel groter dan ik. Waar is iedereen? Ah, daar zijn ze. Zwem, zwem. Zwem, zwem. Maar deze zijn veel kleiner dan ik. Nu heb ik ze gevonden. Oh nee, deze vissen hebben streepjes. Wat nu? Waar zijn ze naartoe? Ah, daar is een boot. Ik vraag het aan de matroos. Ik ben mijn vriendjes kwijt. Weet jij waar ze zijn? Ik weet het niet. Vraag het maar aan de pinguïns. Hebben jullie mijn vriendjes gezien? Ze zien er net zo uit als ik. Nee, we hebben ze niet gezien. Vraag het maar aan de walvis. Walvis, weet jij waar mijn vriendjes zijn? Nee, ik weet het echt niet. Jammer, hè. Snif, snif. Waar zijn ze nou naartoe? Ik ben moe. Ik wil slapen. Hoera! Daar zijn ze. Ze zien er net zo uit als ik. Gelukkig. En we zwemmen nog lang en gelukkig. Hetzelfde of verschillend. Wij zijn twee jongens. We hebben alle twee dezelfde trui. We zijn allebei even groot, kijk maar. En onze hoedjes?
alle twee anders. We houden ook alle twee van een andere sport. Ik hou van skiën. En ik vind schaatsen leuk. Allebei iets anders. Samen vliegeren, dat vinden we leuk. Onze vliegers zijn alle twee hetzelfde. Hè, regen. Twee paraplu's. Eén zwarte en één blauwe. Allebei anders. We schrijven samen brieven. De brieven en de enveloppen zijn alle twee hetzelfde. Als ik later groot ben, word ik matroos. En ik word brandweerman. We willen alle twee iets anders worden later. We wonen in hetzelfde huis. En we hebben dezelfde mama. We zijn een tweeling. Kijk maar. Groot en klein. Ik ben een rups. Ik ben groter dan het lieve heersbeestje. Ik ben een grote rups. Nee hoor, dat denk je maar. Jij bent klein. Ik ben een slak. Ik ben groter dan jij. Ik ben groot. Nee hoor, dat denk je maar. Jij bent klein. Ik ben een kleine vogel en toch ben ik groter dan jij. Kijk maar. Ik ben groot. Groot? Echt waar? Wie ben jij? Ik ben een schildpad en ik ben veel groter dan jij. Zie je wel? Groot. Nee hoor, mooi niet. Jij bent klein. Ik ben een kat. En ik ben groter dan jij. Ik ben groot. Woef, woef. Dat denk je maar. Jij bent klein.
Wie ben jij? Ik ben een hond en ik ben groter dan jij. Ik ben groot. Echt niet. Ik ben een varken en naast mij ben jij maar een kleintje. Kijk maar. Ik ben veel groter. Mijn ogen zijn kleiner dan de ogen van een uil. Maar... wie is groter? Mijn oren zijn kleiner dan de oren van een konijn. Maar... wie is groter? Ik ben het grootst van allemaal. Boe. Dat denk je maar. Ik ben een koe en ik ben groter dan jij. Ik ben de allergrootste. Oh, jij bent nog groter dan ik, olifant. En ik? Ik ben de allergrootste. Nog groter dan de olifant. Kijk maar. De brief van Nijntje. Nijntje maakt een tekeningenbrief. Kijk, de tekening van een appel. Weet je wie mijn tekeningenbrief krijgt? De brief vliegt door de lucht en de boom vangt hem op. Wat leuk, een brief van Nijntje. De boom is heel blij met de tekeningenbrief en al snel hangen er veel appels in de boom. Nijntje maakt nog een tekeningenbrief. Ze kleurt hem rood, groen en geel. Weet je wie deze brief krijgt? De brief zinkt naar de bodem van de zee, heel diep. Hij is voor de drie witte vissen. Kijk, een brief van Nijntje. Ze maken de brief open. Elke vis krijgt een kleur. Rood. Groen. En geel. De vissen zijn blij. Ze vinden de kleuren mooi. Voor wie maak ik nu een brief? Nijntje maakt nog twee tekeningenbrieven. Eén met vlekken en één met strepen. Weet je voor wie deze brieven zijn? Een dier met een lange nek krijgt de ene brief. Hoera, een brief van Nijntje! Hij maakt de brief open en hij krijgt vlekken. Het wordt een giraf. Een brullend beest krijgt de andere tekeningenbrief. Een brief van Nijntje. Hij maakt de brief open en hij krijgt strepen. Het wordt een tijger. Voor wie zal ik nu eens een brief maken? Nijntje maakt een brief met regendruppels.
De brief is voor een wolk. Ach, wat leuk, een brief van Nijntje. De wolk maakt de brief open. En het gaat regenen. Oh nee, mijn vriendjes zitten onder die wolk. Als ze nat worden, worden ze ziek. Ik moet vlug iets tekenen. Mijn vriendjes krijgen deze brief. En? De paraplu springt open. Gelukkig. Ik tekende een paraplu. Het is leuk om tekeningenbrieven te maken. Nijntje, Nijntje, kom erbij. Met jouw vriendjes reuze blij. Snuffy, Knorretje en Boris Beer. Kijk, ook Betje is er.